Hello guys, dat is voor jullie, want bij week is terug met een nieuwe video. Morgen ding. Niemand punya mal. Anyways guys, ons is maar nou toe de school zien ons schreef vandaag. Die man schreef religie, ik schreef het weer. Goeiemorgen. Ja, schreef vandaag zo guys. Voor die dag nee. Voor die dag we gaan ons iets doen. We gaan lijken, hier gaan het lijken we kunnen testing ruis man. Gaan ik dalen. Ik weet niet wat die mensen voor testing ruis bro. No boy, oh aan hier man, ja man. No, maar iemand is fucked up, down na dat. But anyways guys, that's your boy Rowan. That's your boy Rowan. Yeah bro. So guys, basically ons gaan lekker testing ruis voor die mannen praat sini. Kita kan mannen met dengan dalan di sini. Pro mensen ook kry. Guys, pro. Staat er. But anyways, soos ek sê, testing ruis ons. So, stay tuned. Kaboom. Ja guys, kijk eens ons is nou begin serieus met die skela. So ons gaan lekker testing kwawa doen sien hulle ons. Ja, daai is kak. Gewoon uit. Lula cherry tussen nie. Kyk hoe vandag Die eerste val om te doen. hier hond. Sien hulle. Ons gaan werken sien wag net nie. Wat sê jy? Ons gaan wel wag net. So. Oké guys, kijk hier zo nu. Ik is met een nieuwe kantje hier zo. Wat is jouw naam? 19. Zeg op je? 19. 19. Kijk hier, er een guy voor op zien. Nou, een guy ga je ook praten. Zien hij, rust. Voor me niet, dan ga ik kom. Zien hij. Om weer te komen, dan ga ik me nog goed te komen vragen. Zien hij, in zo. Jordan. Gift. Hier is dat. Nee. Zo. Wie is het accountable? Ga je op praten? Nee. Kom. Kijk hier zo. Ik denk weer zo. Jij gaat je kunnen niet praten. Of 30 seconds. Nee, maak het 30 seconds. Nee. Praat je kunnen. Zo, wie vindt dat echt kom? Dan waren jullie van mij toe. Jullie zelfs even met jullie klaar praten. Je ziet naast. Niks om te zien. Of zie jullie mij. Maar we moeten die mic. Daar bij haar en daar bij jou ook zo zien. Dus ja. Thanks. Hallo. Hallo. Mijn naam is Gilka. 19. Ja, ga je verder. Wat is het? Is 4. Ik claim niet maar die dangas. Ik wil samen zo praten niet maar die dangas kan ik maar noemen. Ja, kijk joh. He's cooking, man. Ik kan maar saaf zijn. Saya pun boleh kau. Itu saya pun mana? Tangku akan melihat. Oké, nou kijk guys. Jy het gesien wat gebeur. Die man kook. So basically, hoe gaat jy die man ouder teen? Uit. So dat uit bro en jy 8.5. Okay guys, so dank julle dat se met. Like volgens je personality en physical lookings. Ging je eerlijk opinie? Ja. En jij? Ja, betul. So guys, ons de eerste match so die eerste match as die twee mense sien nie. So ek hoop aan die volgende video gaan daar nou lekker mense sien like
Sini. So guys, ja, thanks Owens. Dank geef me Nadine, dank je. Ik waardeer zo. Guys, jullie kunnen lekker praten op WhatsApp en zo. So basically guys, ons zien op de next ding. Kijk die tijd. Sabi ik vandaag. Dat is een boy Limon Baby ingeskakeld bij YouTube. Zie je nog? Yes. Nou, ik wil vandaag wel. Wat zou sterpunten als je goed in communiceren? Zijn vrouwmensen, females of moet ik zo zeggen females? Kijk, bij iedereen op ik praat om serieus over. Sini, ik praat tegen jou om serieus. Als ik wil like ik jou. Als ik niet like ik jou niet. Sini zo, ja, hij is maar nou, hij is al. Sini. Vandaag gaan ze een girl introduceren op je video. Die broer gaat naar Oberus en dan gaan ze kijken wat gaan vervoerd. Je weet. En we staan een beetje actie vandaag in de video, je weet. Kan die dame alsjeblieft nader komen? Van wie sabi je vandaag is zo? Feitlen. Feitlen. Ik wil jou net iets vragen. Hoe zou communicatie met guys en zo is? Baie goed. Oké, gua zo. So, ik ga nu los aan die man. Voor 30 secondes of een minuut. Jullie moeten elkaar leren kennen. Dan gaan we het veel vat en zo. Stem je samen? Stem saam. Oké, nou kijk je zo. Sabi sige? Sabi praten nou. Saam Feitlen. Baiklah. Oké, nou. Ik kan nou leeuwen na. Hoe gaan we met jou? Goed en zelf. Nee, dan ga. Kijk je maar nou zo net even één reason klaar zijn. Hoe zijn je een verhouding? Zo weet. Ik is mal. Mal, crazy. Ja, crazy. Hoe crazy? Baie crazy. Wat een type, je kent die type mos. Alle crazies wat ik krijg. En ik is baie loving, honest. Oké. Kau van crazy series nog zo. Ik hou van crazy series. Sini. So basically wat denk je van mij? On scale to 1 to 10. Solid 7. Solid 7. Nou, wat maakt me je 7 dan? Zij is netjes man. Like that. Klopt. Maar ik is netjes bro. Ik is netjes. Maar dat enige van wat je mij wil vragen? Ongelukkig niet. Ongelukkig niet. So Oké, ik weet de vraag. Hoe is zij in een verhouding? to be honest nou, crazy, like all too crazy. Nee, ik heb nog verliefd crazy en dan crazy in bed. You know, ik heb al too je. Zie je, hij ziet wat ik kan en dan zit, like, gezeld man. Nee, ik zou keep me humble in zoals nee. Als ik een kantje van nou, ik een kantje van nee. Als ik niet van nou, ik niet van nou niet nee. Daar is van nou ik is. Nee, zo ja. Oké. Ik heb niks vragen meer. Niks van. So, hoe gaan die nou voelen als ik weet de blote zoen? Oh shit. Huh? Het kan niet gebeuren. Kan het gebeuren? Hoekom dan niet? Die dang is maar niet fijn. Ik is in een verhouding. Als je een verhouding? Like guys, beginnen ze een verhouding, so ik respect haar guy ook zien, so I think als ik een beetje van zij is een verhouding zien. Als ik in een verhouding was, is zo niet blij dat ik het gedaan. So ik sta er mondelijk zien, maar ik moet je guy respecteren zien. Ja, het is goed. Ik moet hem maar respecteren van. Het is mijn number one, dit was. Oké, nee, ik hoor het zo. Met ik is klaar bro, ik is klaar. Ik heb nou de host van die video. Ik ga mezelf voorstellen. Ik is nou Matthew. Ik is deel van die Cetas Kings 3.0. So, ik wil net van jullie vragen. Als jij nu een verhouding was, zei je die man, of denk jij, jullie twee zijn met? Oké, hier en daar is ons, maar oké. Niet helemaal. Niet helemaal. Oké, ik hoor zo. En jij? Nee, to be honest, no. Dat is een mooie serie. Respect, dat is fucking mooi. Zie je? Ik denk ons is een match. Want ons altijd iets in common. Nee, ons altijd crazy en zo. Ik weet dat je ziet wat liefde maken, maar daar is wat die dingen zien. So ja, ik denk dat het een match bra. So, alle dank, alles een match. Zo is dat maar wacht. Dan zei je misschien één dag opbreken zijn mijn guys. Dan ga je misschien nou check, nee. Die boete misschien. Ook misschien een dank
Kan je alsjeblieft die mannen drukje geven? Kan je niet? Kan niet. Sorry, Zeg wat, ik kan zullen houden. sorry my boy. Ik kan zeggen ik kan niet. Ik kan eens bij je loyal hoor. Maar ja, guys. Loyalty is needed. Loyalty always loyal. Loyal. Die loyalty is niet trust. Wow, je bent loyal bij samen wat zien guy. Zo, stay tuned. We zijn nou nog een video maken. Alsjeblieft man. Subscribe alsjeblieft man. Okay guys, ja, dat is je boy Liwa, baby! Kijk, sabi sa gunari. Nakita. Okay, kijk zo nee, dank vandaag zijn video was zo nee. Ik ga een guy roep, een guy gaan rus, nee. Ik neem aan je te oudje nee. Oké, dat is cool. Oké. Een guy kan ook om rust nee, hij gaat ook om rust. En dan ga ik jullie zo'n 30 seconden zeggen om samen elkaar te praten nee. Zo, dan zeg je hoe je personality en je looks, hoe ga je het zien nee. Zoals na, als je, weet je. So, saya tahu what is real so saya jalan tu kan real so kaya gila buat 30 sekundes praat sa kanci. Aangenaam om te spreken. Kinesikas Nakita. Blij met ontmoet ko vandaag. Hetzelfde. De baie jong inspirasiedame. Wat zien jij in een guy? Voor mij is het meer van zijn personality en niet zijn looks, maar kind of ook van zijn looks, want ik kan niet rondom met een personality ook. Ik hoor zo. Nou, mijn doel pa na may siya, zij moet weten wat zij wil hebben. En ik kan ook goed looken. Die personality is baie belangrijk voor mij. En ik wil haar vertrouwen in zoals in. Zo. Ik wil net weten jij in de verhouding. Nee, glad niet. Hoe zou je mij rated 10 uit? 8, ik zou zo 8 weten. Maar moet zeggen het cruise kopje hoor. Ik zou zo 8, dit is wel het 8. Nee, deze 8.5. Kan je hoest nadenken komen alsjeblieft, waar is je hoest? Oké, nice, recht kijk je zo zijn nou die man gewoon praat. Ik heb toch weer geloofd in die show. Guys, hoe reed je om uit in? Ik kan mezelf het 8, maar personality, cute, in everything. Ja. Jij? 8.5. Oeh. Nee, dan denk je volgens je personality en looks. Als het een match. Dat is ja, maar ik vertel het dus op die ogenblikjes zo. Oké, nice. Siapa oudjes op het ogenblik zo. Wie steren daar? Ik jammer voor dat, bro. Wat? Salji? Ik zal ja, maar dit is een match. Dat is een match. Oké. Dat is een match, guys. Zo, jullie trouw horen. Dat is een match. Zo, stay tuned. Tot personal pauze toe. Zien we ons pauze gaan we in deze video posten. Zo, guys. Baie dankie Nakita. Waardeer. Weet u things, bros. Zo. Ja, guys. Kijk eens zo nou. Daar was je video of iets voor die dag of wat. Zie je. Wat we doen voor die dag, zie je. Kom op bij man. But anyways, Owens. Daar was je een video voor die dag geweest. Ruit hem out 10 aan die comment section. Alsjeblieft, Owens, je gaat jullie aan elkaar spreken met de commentaar. Niet met zo. En dan zie je de live, over die live. Die video. Die zie je dat. On all platforms, WhatsApp basically. Zie je, WhatsApp en Facebook. Ik vind pas bij mensen WhatsApp en Facebook. Nee. Yes, als jullie YouTube weet, dan jullie Facebook weet. Verstaan jullie? Guys, zo bij ze. Met tanden lik jullie. Oh wat die man. Maar ik denk dat je fout wat zo maakt. Oh, but yeah guys, that was your beat. So, stay tuned, be lekker, and don't forget to subscribe, comment, share, and tap on that notification button, please. Peace out.